welkom bij deze nieuwe video. Ik heb hier niks te zeggen vandaag, denk ik. Misschien bij een volgende video, maar nu in ieder geval niet. Ik heb niks te doen, dus ik ga me weer opnemen. Maar ik kan wel een paar dingen doen. Dat zijn een paar trucjes, zoals dit. Wow, het wordt het koud. Oh, ik word helemaal nat, joh. Ah. Oh ja, trouwens, je mag ook wel even liken deze video. Je mag abonneren. En, een bom. Wow. Ik ben echt heel goed in video's editen. Oh ja, trouwens. Wil je weten waarmee ik mijn video's maak? Dat is met dit. Als het goed is. Anders hier. En dan is daar. En dan is daar. En ik denk dit. Dit zo. En dan is dit. Maar sowieso dit ding. Oké. Ja, daar maak ik video's mee. Dat is zo fijn. Alleen zie je altijd onder in de hoek. Tenzij je geld betaalt. Het logo ervan. Maar hey, ik vind dat geen probleem. Dus. Ja, dat was het. Dank voor het kijken. Abonneren en liken. En later.